Yes mensen, Dio hier van Gebroeders Wolf. Dit is de 9e aflevering van Ik Heb Je Bek. We staan weer in de stad in Rotterdam Centrum. En vandaag gaan we weer kijken wie elkaar het best kent. Let's go! Auw! Oké, ik sta hier weer met twee mensen, moeder en zoon. Uw naam is, of je naam is? DCN, ja zeg maar je. DCN? DCN. Waar komt je vandaan? Dordrecht. Nee, ik bedoel afkomst. Sorry. Oh, ik ben van Curaçao. Oh, oké, ja. Ik ben ook van Curaçao, zoals u ziet. Ja. Mooie naam trouwens, uniek. Wat is je naam? Dejan. Oké, Dejan. Bijna hetzelfde naam. Bijna hetzelfde, ja. Wat was de naam ook? DCN. DCN en Dejan. Dejan. Dejan, oké, is goed. Yes, I'm standing here with a couple. Your name is? Natalia? Natalia, you from Poland? Yes, from Poland. Yes, and you? Daniel, I'm also come from Poland. Oké, guys, let's play. Op wat voor leugen, dan moet je denken aan de ergste leugen, heeft je moeder je ooit betrapt? Nou, betrapt, ik kwam er eigenlijk later achter. Maar het is niet echt betrapt. Over dat hij zijn haar had geknipt op school. Was haar langer dan? Of? Nee, hij kwam een keer thuis en er was gewoon een stuk van zijn haar aan de voorkant weg. En hij had dus verteld dat hij op de schommel een koppeltje ging duikelen en dat hij met zijn haar op de grond kwam, dat het weggeschaafd was. Maar uiteindelijk had hij dat gewoon zelf geknipt. Hij denkt dat je dom bent. Ja, precies. Ik heb die leugen ooit gehad van mijn kind. Het ging niet zo. Laten we eens kijken, wat voor leugen heb jij staan? Dat ik tot laat buiten was. Hoe laat buiten was. En? Hoe laat moet je binnen zijn dan? Ik weet het niet, maar ze was niet thuis. En ze belde me. Ik zei van... ja, ik ben gewoon thuis. Terwijl ik buiten was. Ze zei, als ik nu naar boven kom, als ik voor de deur sta, je bent niet binnen, heb je problemen en zo. Toen zei ik, oh ja, ik ben buiten en zo. Gelijk toegeven, ja, dat is het beste hè. En hoe ging het dan? Leugen over schommel en je haar. Zo, maar dat was groep 1. Ik dacht dat ze al vergeten was. Ja. Dat is moeder hè? Ik zag gewoon een schaar. En iets in mijn hoofd zei gewoon dat ik moest knippen. Ja, toen... Had je stress? Nee. Emo? Liefdesverdriet? Gewoon zomaar? Dromen. Ik had dromen. Dat het kappen kan worden. What's the name of your mother? I think I'm gonna break a relationship here. Magdalena. What do you have? I don't know. You didn't know? No, because she's now all of my family. I think so now. We meet in the Netherlands. And in the Poland we never be together. Okay, but didn't you guys talk about your mother? We talk, but I don't have good relation with my mom and you know. Him father is my father. Like this, you know, because What? father, Kom, stand here. His father's your father's too? yes, because when I meet him father, he say, if you broke with Daniel, you are my daughter too, and always I help you. It's not your real father? No. Okay, so... I thought, what the F is this? okay, but didn't she never told you the name of her? Yeah, she's told me, but my brain sometimes is like, I want to remember something, but you know. Okay, now you know. What's the name of her mother? Come on, man. Mama. The name again. Magdalena. Magdalena. What is the name of your ex? Lucas? Kuba. Lucas and Cuba. You don't know the name of her mother, but you know the name of her ex. I know twins of them. Okay. Is it the last one? Yes. Who's Lucas? Guy, I meet with him, but this is no relationship. It wasn't a real relationship. Yeah. Okay. Who's Lucas? Yeah, she's. Is that the one you hate? No, she's flirting with him, so. Oh, she was flirting with him. Yeah. Okay. But before, know me, so. Who's nicer, Lucas or Cuba? Oh, I don't see him in the, but. No, I don't see this one guy. Okay. Are you a better boyfriend? So, are you a better boyfriend than Lucas and Cuba? Of course, man! Is that true? Yes, of course. Nice to hear. Best boy on world. In the world, he's Yes. better than me. Yes. I adopt that, but okay. Wat is jouw grootste angst? Spinnen heb ik opgeschreven. Spinnen? Dat is Ja. meer voor meisjes toch? Niet per se, toch?
Nee? Ben je bang voor spinnen? Ja, Dat is je grootste angst. Wat heb je staan? spinnen en insecten. Goed. Zo. Ja. Hoezo ben je bang voor spinnen? Wat voor spinnen? Ligt eraan, denk ik. Nee, ja, spinnen zijn spinnen, maakt niet uit. Broer. Maar ook klein. Ja, ik ben alleen niet bang voor Spider-Man. Voor die niet. Nee. No. Maar spinnen. Dus als jij een spin in je hoek van je kamer ziet, jij roept je moeder gewoon erbij. Mama, Nou, ik ga gelijk verhuizen, ik ga niet eens meer slapen daar. je roept je huiszus. Ja, ik roep iedereen. Nee joh. Maar hoezo zijn je bang voor spinnen? Iets gebeurd er toen ik klein was of zo? Niet dat ik weet, nee. Ik ben zelf ook niet fan van spinnen, maar ik heb geen idee. Oké. Ik hoor het voor het eerst eigenlijk. Gewoon dat voor alle spinnen dan. Voor mij ligt eraan wat voor spinnen het is. Maar ja, ik ben meer ik ben bang voor muizen of vieze dieren. Hou je van voetbal of van basketbal? Voetbal. Daar hou je van het meest, voetbal. Ja, al voetbal, 100%. Zie je basketbal? Geloof ik niet. Nee. Maar hoe is het? Je zit op voetbal? Ja, klopt. Ja? Wat voor club? Nu SC Emma, maar ik ga naar een andere club. Emmen? Emma, Waar zit dat? Dordrecht. Oké. Maar jullie wonen ook door Dordrecht, zoals je moeder net zei. Klopt. Wat wil je bereiken met voetbal? Laat me zo vragen. Laat me zo zeggen, ik wil gewoon bereiken dat ik mijn ouders niet meer hoef te laten werken, zeg maar. Oké. Mooi man. Ja, Sterk. Wat is je positie? ik ben middenvelder, maar rechtsback is ook gewoon lauw. Oké. Ja, misschien later gaat dat veranderen, je weet het niet. Oké. U hoeft later niet meer te werken, zegt hij. Daar hoopt hij op. Ja, nou, het zou mooi zijn, maar ja, het is wat hij wil, hè. Wat hij wil. Huisje in Curaçao bouwen of zo? Het zou mooi zijn. Wilt u terug? Nou, niet per se, maar pensioen, ik denk dat je daar wel een lekker leven hebt als je financiën gewoon goed zijn. At which lie did you catch him once? When we broke, it's your fault. Is it so bad? Oh, I don't remember. Don't remember. You? I think so. I don't remember too. Don't remember too. If bill situation like this, it's not important. You know, like good dinner, yes, but dinner no good like this. I think so. Always this bad vibes what I have in my brain, you know, I wanna delay this. Just I always have good vibes, chill vibes. So if I have problem, I wanna delay this from my brain, you know. Okay. What? Bro, what are you talking about, man? Can she cook? Yes. Oké, dat... I feel one lie there. Wat voor type van je? Of wat voor type meisjes van je? Of misschien jongens, ik weet niet, 2022. Ik had eerst zeg maar opgeschreven, want ik wist dat het over uiterlijk moest gaan. Ik had gewoon opgeschreven goed innerlijk en manieren en respect hebben. Oké, nou, dat is een goede vrouw, man. Manieren en respect, heel belangrijk inderdaad. Wat heeft u staan? Uiterlijk, ja, mooi gezicht, mooie lach, humor. Respect naar menen. Ik keur hem goed. Dankjewel. Het is belangrijk toch een vrouw die respect heeft voor jou en naar anderen toe. Ja, klopt. Heb jij dat? Tuurlijk. Oké, heeft hij dat? Respect. Respect naar anderen toe? Jazeker. Zou hij een goede man zijn laten voor zijn vrouw? Jawel, denk het wel. Ja, zeker. Oké, is goed. Klinkt goed, man. Goeie kind. Waar schaam je je het meest voor? Nergens man. Nergens voor. Nee, ik ben... Schaam je niet voor je moeder, je vader? Nee, Of zusje? nee, sowieso niet. Voor niemand? Je hebt nergens schaamte voor? Tevreden? Nee, man. Ja man. Oké. Waar schaamt hij het meest voor, heeft u? Ja, ik had wat opgeschreven omdat we het er gisteren toevallig over hadden. Maar ja, over het algemeen, ik dacht wel ja, over het algemeen schaamt hij zich nergens over. Maar dat was wel even een discussiepuntje gisteren. Wat heeft u staan? Ja, het is split tussen zijn tanden. Ja, die heb ik ook. Is irritant. Ik vind het ook irritant. Serieus? Ik vind het... Ja, nee, ja, als ik persoonlijk moet zeggen, ik vind het gewoon, dat hoort gewoon bij hem. En het misstaat niet, het doet hem geen pijn, het is gewoon, ja, maar dat is mijn persoonlijke mening. Aan de ene kant, ja, je kiest er niet voor, hè, weet je. Het zit gewoon bij je, het hoort gewoon bij je. Ja. Maar zou je het willen veranderen dan? Nou, Tegenwoordig kan alles. ja, tuurlijk. Later misschien als je voetballer bent, ga je gewoon een nieuwe tante, nieuw gebit. Nee, dat hoeft niet meer. Nee? Je accepteert het gewoon? Ja, man, daar heb ik al geld. Oké, hij accepteert het gewoon. Ja, nou, dat is mooi, dat is mooi. What is the most embarrassing thing you guys ever experienced together? First concert or hotel? And you have? I have broke. Broke? What do you mean by broke? Like we broke. Oh, okay. And now you're rich. Yes. How was that for the relationship? This broke? Yeah, to be broke. Yeah, we maybe 1 week or 2 weeks was like,
you know, aggressive pit bulls, but yeah, we start talk, think, you know, emotional was. It brings stress. Yes, but chill vibes, repairing everything. Yeah. What happened at the hotel or concert? Oh, we drink too much. And then? Oh, I don't want to talk about this. Oh, okay. That's why you guys broke. You guys buy too many drinks. No, about this. No, that was different situation. Okay. What is your type? Your type of guys? Yeah, him, because you know he don't look like Polish guy, like Italian or Turkish like this, you know. Italian and Turkish. A mix. And then Turkish, but What do you have? yeah, black long boy. Black long boy. Black long bad boy, not. I saw black long. I thought you mean something else. I know. That's why I write here boy. Is goed, ik sta hier weer met twee dames. Je naam is? Mariella. Mariella en? Melanie. Mella. Melanie. Oh, Melanie. Ik dacht al Mella. Klinkt een beetje jongens. Melanie. Oh, is goed. Oké, ik sta hier weer met twee mensen. Ze zeggen gewoon vrienden, maar ik weet dat hij andere plannen heeft. Je naam is? Matthijs. Matthijs en? Ashley. Matthijs en Ashley. Wat is jouw lievelingsparfum? Of welk parfum gebruik jij het vaakst? Ik heb die Calvin Klein, die kleine, die roze. Kom dichterbij, kom dichterbij. Guess. Yes. Geen Calvin. Gebruik je helemaal geen Calvin Klein? Die heb je toch? Kijk, ik ben op Adidas. Oh shit. Tja. Je zou gewoon met het verkeerde cadeau komen. Wait a minute. Who are you? Op welke leugen heb jij Matthijs ooit op betrapt? Nou, dat ik eens een keer niks ging doen, maar toen ging ik toch wel eens een keertje doen. Die heb ik vaak gehoord. Waarom liegen jullie daarover? Ja, weet ik niet. Je had geen zin in haar? Nee, dat niet. Maar ja, dan was er een foutje gaan of zo. I don't know. Oké. Tegen wie heb je vandaag gelogen, zodat je met haar kan zijn? Nou, tegen niemand. Nee? Nee. Oké, niemand heeft jou gezegd, kom we gaan even wat doen vandaag. Nee. Oké. Dus wat heeft hij ooit gelogen? Nou, ik had niks. Hij liegt tegen jou dat hij niks doet. Thanks, man. Dus volgende keer als je zegt, ik ben niks aan het doen, bel hem op. Ja. Ja? Hoe kan je geen zin hebben in haar, man? Dat was niet het geval. Wat is het slechtste advies dat jij ooit Matthijs hebt gegeven? Nou, niks. Ik geef wel goede adviezen, denk ik. Over het algemeen. Zo, ja, trots, ego. Nee, niet zo. Maar ik heb volgens mij niet eens echt een goed advies of zo gegeven verder. In de zin, überhaupt qua advies. Oké, wat is het slechtste advies dat je... Ik had ook niks. Nou weet ik al waarom hij niet met jou wil zijn. Je geeft hem geen advies in het leven. Nou, nee. Nee, eigenlijk niet. Dat ook weer niet. Hebben jullie het niet over zulke dingen? Dan vraag je haar nooit om tip, advies. Nee, eigenlijk niet. Eigenlijk niet. Zit je nooit in een situatie te denken, is dat aan... Nee, dan vertrouw ik gewoon op mezelf. Oké, is goed. Oké. Oh, wat voor type jongens val jij? Lightskins bullies. Bullies? Wat doe je daarmee? Ja, gewoon jongens die jonger dan haar zijn. Zeg je? Jongens die jonger dan haar zijn. Ja? Je wilt zorgen voor jongens? Ja, helaas wel. Je wilt zorgen voor ze? Nee, dat niet. Maar ik val wel op ze. Wat heb jij staan eigenlijk? Lightskins. Oh, lightskin. Ja. Nou, waarom geen andere kleur? Ik weet niet. Ze zijn allemaal wel goed, maar dit is het meeste wat mijn type is. Waarom moeten zij jonger dan jou zijn? Het moet niet per se, maar het is niet bewust dat ik daarop val, maar ja, het gaat gewoon zo. Je houdt van kinderachtige jongens. Ja, helaas. Ja, nou, niet, ja, meestal blonde jongens met blauw-groene ogen. Maar Wat voor type zijn? Ik had nette jongens. Ben je net? Ja, weet ik eigenlijk niet. Dat weet je nog niet. Is je kamer schoon? Wat voor types val jij? Ik heb niet echt een type. Wat voor type val jij? Ik heb niet echt een type. Ah, zeg gewoon, een beetje zoals haar. Gewoon. Nee, ik hoef van jou niet. Jij bent me echt zat, hè? Wat is jouw ergste date ooit? uit eten met mijn ex. Uit eten met je. Waarom was dat zo erg? Nou, het was gewoon heel awkward. Wat niet eens te zeggen of zo. Want het ging al niet zo stabiel of zo. En toen gingen wij het eten. Toen was het een beetje zo van, de hele tijd zo'n droge stilte.
Ah, ja, dat is awkward inderdaad. Ja, best wel awkward. Vond je hem niet leuk? Jawel, ik vond hem wel leuk, alleen het was gewoon... Het ging gewoon niet zo goed. Maar dan weet je ook gelijk van, ja, hij vindt me niet leuk, want Ja, ik stik er geen energie in om jou beter te leren kennen. nee, precies. Maar ja. Wat was haar ergste date ooit? Ja, daar heb ik echt geen idee van. Oké, nou, Nooit verteld. nou weet je het. Mochten jullie ooit gaan daten dat het zo ver komt, moet je wel een gesprek stof hebben. Onthouden, hè? Waar schaam je je het meest voor? Niks. Helemaal niks. Nee. Wat dan? Ik heb wanneer ik raar doe in openbaar. Dan zeg je altijd, nee man, doe normaal, doe normaal. Ja, dat wel, dat wel. Ze durft het niet te zeggen gewoon. Schaam je je voor haar? Nee, het is niet per se schaam, maar ik denk gewoon, is niet nodig. Waarom doe je dit? Wat voor rare dingen doe je? Gewoon rare dingen. Doe iets raar. Nee. Ga je opeens dansen? Nee, maar zij is awkward raar. Zij is gewoon awkward raar. Wat voor raars doet ze vaak dan? Gewoon, ik weet niet, ze doet gewoon raar gewoon. Nee, maar echt raar dansen. Dans dan. Ik ga ook mee. Nee. Ik het niet. Kom, gaan we Fortnite. Nee. Wiggle, wiggle. Een ex. Voor je ex? Dat was die jongen waarmee je ging daten? Nee. Een andere weer. Ja, nou weer, ja. Je hebt geen geluk met jongens volgens mij. Nee, het zit niet altijd mee, nee. Volgens mij moet het gewoon Matthijs worden. Oké. Waar je laughing for? Waar je laughing for? I'm being serious. I'm being serious. Nee. Waarom schaam je voor je ex dan? Nee, gewoon hoe hij me soms heeft behandeld of zo, vind ik wel gewoon... Is niet waard. Grensoverschrijdende dingen? Nee, dat niet, maar gewoon kleine dingetjes naar mij toe. Gewoon een beetje aandacht, gewoon dat soort dingen. Te weinig aandacht geven. Ja. Oké. Waar schaamt zij het meest voor? Ja, die wist ik niet. Wist je ook niet? Nee. Al jaren man. Wat weet je wel over haar? Vertel. Ja. Weet ik eigenlijk Wat niet. ben je achtergekomen over haar in die jaren tijd? Ja, dat is gewoon heel aardig is. Dat is aardig is? Ja, zeker. En? Nou, gewoon heel aardig. Het is gewoon goede vrienden. Oké, is goed. Wat is het meest gênant moment dat je hebt meegemaakt? Geschreven op een feest. Wat heb jij? Ik heb gisteren FT, want ik wist niks. Wat heb je? Gisteren in FT. Gisteren FT? Ja. Wat doe je? Zij liet wat zien en ja. Van FaceTime? Ja. Oh, wat liet je zien? Ja, ik liet een video van haar zien. Wat voor video was dat? Het was gewoon een video dat ik er echt niet uitzag, gewoon, maar echt niet. Was je aan het werken of zo? Nee, dat niet. Wat dan? Gewoon, ik was fair. Wat is op een feestje gebeurd dan? Ja, ik weet niet, ik schreef zomaar iets. Ik had gewoon geschreven op een feest. Je dacht, ik gok gewoon. Ja, Oké. Maar waar gaat die video over dan? ze was een beetje... Wasted. Hè? Wasted. Ze was een beetje de weg kwijt. Gebeurt dat vaker? Nee. Bijt niet hoor. Nee, gebeurt niet vaker, dat niet. Oké. Mag ik zo die video zien? Nee, dat doe ik echt niet. Als je voor 1 dag een jongen zou zijn, wat zou je als eerste doen? Kapper? Naar de kapper? Ja. Dat is het enige wat je doet. Je kan nu ook naar de kapper. Ja, nee, maar jongens gaan gewoon vaker naar de kapper en dan zien ze gelijk heel anders uit. Dus ik moet wel fris zijn als ik een jongen ben. Ga gelijk naar de kapper. Meteen. En daarna? Chickies. Wat doen? Niks, gewoon chickies. Check. Ja. Oké. Ik heb de vriendinnen opzoeken. De vriendinnen opzoeken? Oh ja, chickies. Gezelligheid. Zou je je eigen vriendinnen gaan testen als jongen? Ja, nee, jawel. Ja? Jawel. Zou ze flowen? Ja. Die is toch gewoon zo gefixt, ja? Ja, ik zou ze wel kijken wat daar is. En dan volgende dag even... Hey, wat zou jij doen als je jongen zou zijn? Mijn vriendinnen opzoeken. Je vriendinnen opzoeken, wat zou jij doen? En dan? Fixen. Ja, je hebt leuke vriendinnen? Ja, stiekem bi. Ja. Wat is jouw grootste angst? Ik heb fouten maken in sport. Fouten maken in sport? Ja. Hoezo is ze daar bang voor? Nou, weet ik niet. Dat merk je gewoon af en toe aan haar. Dat vertelt ze altijd over. Oké. Wat is jouw grootste angst? Doodgaan. Doodgaan? Ja. Maar waarom ben je bang voor de dood? Nou ja, ik weet niet wat erna gebeurt, vind ik. Denk ik altijd een beetje over na. Als je nu mag genieten. Ja, ik geniet gewoon lekker van mijn leven. Ik doe mijn ding. En wat hij zei? Ja, klopt wel. Eigenlijk wel, ja. Hoezo? Wil je alles goed doen? Ja, ik ben heel perfectionistisch. Dus ik wil alles goed doen en als het niet goed gaat, word ik gewoon een beetje gek van mezelf. Vleermuizen. Omdat je altijd bang bent voor mijn konijn.
tegen jouw vleermuizen. Nee, maar je bent altijd bang voor mijn konijn. Heb je konijn? Ja. Gadver, man. Nee, is niet gatver, hij is gewoon schattig. Ja, witte, bruin. Hij is wit met zwart. Hoe kom je eraan? Gepakt? Nee. Je hebt gekregen? Ik heb hem gekregen. Maar... Die konijn was van mij, maar ik mag hem niet. Nee, je mag geen konijn, hè? Vleermuis, hoe kom je daarbij? Heb je ooit een vleermuis gezien? Gewoon op tv, en als ze open gaan is het gewoon vies. Dat is Batman, dat is geen vleermuis. Nee. Nee, maar gewoon vleermuizen zijn gewoon vies. Klaar. En die konijn, wat heeft die konijn gedaan dat je hem hebt weggedaan? De konijn is gewoon groot, maar hij is ongeveer zo groot. Echt groot. Dus. Ik vind het vies. Dat is Pink Panther. Net als wie? Pink Panther dus. Wie is dat? Oh, dat is sorry, dat is geen konijn, sorry. Heb Pink Panther niet bij de week? Nee? Die roze tekenfilm. Pink Panther, ik ga je zo laten zien. Rijdt Pink Panther niet? Weet niet. Andere jeugd. Nee, is goed, dat was het toch? Ja. Of jullie nog wat kwijt? Nee. Ik moet wel zeggen, je kent je zusje niet helemaal... Nee, je hebt echt onzin geschreven hoor. Loop nu naar Douglas. Easy Paris. Ja. Koop een parfum voor haar. Fijne dag. Wat voor parfum? Gas. Oké, lekker. Yes mensen, dat was het weer. Mijn naam is Dio van Gebroeders Wolf. Dit was de 9e aflevering van Ik Heb Je Back. Vergeet niet te abonneren op ons kanaal. Deel het, praat erover. Zet die belletje aan, dan weet je wanneer we een video plaatsen. En volg ons op Instagram, TikTok en like ons pagina van Facebook. We zien je de volgende keer in de 10e aflevering. Dit was het. Ciao! Auw!